Alright, so wir sind in der Nähe von Botschaften, wo ich von der will anfangen, und dann an sich Dankboa. Wir wollen bis checken, wo wir können Waussen und dankbar sein. Und die Botschaft von der, den nenne ich Waussen und Dankboakjet. Wo können wir Waussen und uns dankbar sein in ons Leben, dat we een leven vier van dankbaar zijn. En ik hoop dat wat van der Meier zijn, is bloß een beetje informatie. Ik hoop dat wat voor jullie something zijn dat je zei, ik heb wirklich gewassen, ik wil wassen in mijn leven, dat ik kan dankbaar zijn. En zo voor de nächste 3 weken wil we een bisschen fast vier van dankbaarheid en een fast van God zijn truheid vieren en bloß zijn, wo goed hij is en alles wat hij heeft voor ons gedaan. En zo ik heb wat vars genomen van der wat ik wil doorgaan met jullie op, wat ik geloof wat voor ons zijn. Dat zijn uit het Oude Testament, dat zijn uit 5e Mose. En op ik geloof dat zijn voor ons van der, en dat is een principe wat we ons kunnen aanwenden, we kunnen leren van dat. En zo, ik heb dus zo de beste beat uitgelezen van der voor deze dankvast aanvang. Dat we kunnen in die richting denken. En zo, wanneer ook het Oude Testament is, waar we niet op eenmaal zo denken, oh, dat is vielleicht niet voor ons, dat zegt hij dan, we kunnen alle van dit wat leren. En zo, dit is waar Moses te de mensen redt, is hij door de woestijn jet, en ze zijn nog in de woestijn, is hij te de mensen redt, en hij merkt eruit voor wat er te komen is. Hij vertelt hen wat zijn, wanneer ze is wat het land zijn. En in 5 Mose 8, vers 7, dat is waar we die vers aanvangen. Hij zegt, de Heer jullie God brengt jullie in een gouden land aan, in een land dat rievers heeft en kwalen, zodat het water en de boei en telen randt. Dat is een land waar de weit, joas, wiendruin, veen, appel, olive, honig, wie we kunnen zeggen, korn, cotton en schobelen en rebuzen, al deze dingen worden dat dreigt. Vers 9 zegt dat is een land waar je niet hungrig wordt en nood wordt zijn. Dat is een land waar je ijzer en de stenen vangen wordt en waar je koppen in de boei meen kan maken. Dat hij zegt, de koppen die wordt in de boei zijn, je wordt moeten schaffen, want je wellig zijn, te groven, dan wil je krijgen wat je wat veel. Ik geloof, wanneer we worden groven, we worden vangen, wordt ons veel te van der. Viele mensen worden gleich bloß op de boei te gaan en dat van dort te nemen. Hij zegt, wanneer je wellig zijn te groven in de boei, dan wil je koppen vangen, wanneer je groven wordt in den season waar we van der krijg zijn. Vers 10, je wordt je nu gaat om zout eten. En je wordt dem Herrn jullie God loven voor dat gouden land dat hij jullie gegeven heeft. En zo op Engels zegt het, when you have eaten, wanneer je eerst gegeten hebt en je ganz satisfied bent, je alles hebt, wanneer je vol bent, dan dank God. En hier is dit zo, zegt hij, een andere woord wat Moses hier zegt, wanneer je durch gegeten hebt, wanneer je durch bent en je ganz vol bent, dan wil je God danken. Dat is een beetje zoals wanneer we aan die kinderen willen zeggen, wanneer we gaan voor met vielleicht bij andere lied zijn. En dan wordt men zeggen, wanneer je gegeten hebt, dan wil je dankbaar zijn. Dan wil je dan nog wat zijn. Dan wil je dankbaar zijn. Niet bloß van het uitkomt. No, dan wil je dankbaar zijn. Dus hij merkt dan hier zeer klaar dat wanneer je gekregen hebt, wat God je wat gegeven heeft, dan wil je God dankbaar zijn voor dat. Dan dank God voor dat. En dan vers 11, dit is waar hij zegt, post op. Pas op, dit is waar ik caution aanvangt. Hij zegt, pas op dat je den Herrn, wanneer je alles gegeten hebt, wanneer je vol bent en gegeten hebt, hij zegt, dan pas op dat je den Herrn, je God niet vergeten. Ziet vlijtig in de gesetzen en de verschriften te houden, wat ik je van der geef. Wo zijn vers 12, wanneer je alles te eten hebt wat je jankert. We hebben ook alles te eten wat ons jankert. We kunnen ons uitlezen. Ik ben gisteren vorige beetje naar een stoel vereerd. En er is zoveel uit te lezen van jeder soort. Cornflakes kost van verschieden. Er is zoveel uit te lezen. Want we alles hebben wat ons jankert. En je hebt gouden huizen gebouwd. En daar binnen wonen. Dat is het probleem met sommige van ons. Wanneer we de gouden huizen hebben en we hebben alles wat ons veelt. Dan komt het erop aan dat we settle down. Dat we best einfach ganz geloopt worden. We worden thuis. En dit is het mat zijn, dit is wat ons geheert, dit is wat ons treft. Hier hebben we veel geschaft. Maar hij zegt, hier is dit zo, nog wieder in vers 13. En wanneer je vee en schoop en zilver en goud en andere zaken hebt, wie würde ich kunnen zeggen, dus tractors en trucks en toys en vielleicht videogames en four-wheelers en Pied en wat immer we alle hebben, onze hobby's, al die dingen. Hij zegt, dat dat slecht is. Hij zegt, wanneer je alle opgezameld hebt, dan vers 14, dan pas je op. Dus dan pas je op. Hij zegt niet, nou dan ziet een beetje careful. No, hij zegt, dan pas je op, wanneer je deze dingen opgezameld hebt.
En hij zegt euch, dat het aardig is dat we samen van deze dingen hebben. Dat we een voorwieler hebben, dat we schmack het huis hebben in onze fijne huizen wonen. Hij zegt euch dat het aardig is. Hij zegt, dus wanneer je door bent, dan pas je op. Pas je op dat je niet stalt doen en je een Herrn God vergeten wordt. Dat we hij, dat je uit Egypten, uit de Sklaverij uitgebracht heeft. Dat is hoe ik zei, we hebben helemaal niet op hier met excited zijn over de genade wat God heeft over ons. Hij heeft ons uit Sklaverij uitgebracht, hij heeft ons uit de zin uitgeraad, dat we hij wat ons daaruit bracht. We hebben dat niet gelijkaltig nemen, we hebben hungrig blijven in God zijn woord. Vers 15. Hij leidt je durch de grote vreemde wildnis, wo je geschlagen werden, hij gaat door de lijn en zegt wat alles in de jeent weer, wo je alleen derging. Dit is wo God je heeft uitgeraad. Jezus heeft ons ook uit het zindeleven uitgeraad. En aan vers 16. En in de wildnis geeft hij je manna te eten, zoals de mensen nog niet gekend hadden. Je kreeg eten, God geeft je eten, evenzo wat je nog niet kan. Vers 17. Denk niet dat je met je ene kracht had gemerkt. Vers 18, houd den Herrn, je God hem denk, dat is hij wat je kracht geeft recht te worden. God is die wat je de kracht geeft, God is die wat je gezondheid geeft, dat is hij. En dat is hoe ik van jou nog aan wil, dat we niet worden vergeten, de dingen wat we hebben, de zegeningen wat we hebben, en dat we wassen en dat en God danken daarvoor. En zo God, die heeft een reden opgesteld in de Bijbel, waar we kunnen gaan wat Moses geeft te deze mensen. Mij is het interessant dat God die zegt, de andere profeten heb ik gereed, maar te Moses reed ik ongezegd. En zo hij heeft te Moses gereed en Moses heeft de autoriteit om voor dat volk te komen en te zeggen, dit is hoe je gaan, maar pas op wat er wordt passeren, dat je niet voor God vergeten bent. Hij had zelfs de ervaring gehad met God, dat hij met hem reed. Moses was niet perfect, hij had mir ook Fehler, en hij zegt, bald wil je in dit land nagaan. En je beter merken je mind op wat je wil doen, weil je dat je voor God danken, dat je niet wordt vergeten wat hij heeft gedaan voor je. En ik geloof, Moses, die wist dat het volk, die had de zwakheid, dat ze leicht vergeten wat God verantwoord heeft. En wanneer het eten niet ganz reich wird, en nicht der rechte Zeit kommt, dann fangen sie an zu grumsäuen und die wir hastig reit um zu beschuldigen über seine Lehrerschaft und all diese Dinge. Und sie vermissten Gott in die Dinge, wo er verrot wird. So an einer Hand, dat hij prophezeien van dat land wat er te komen wird, an der anderen Hand zei hij ook, pas op, wanneer je er bent en je dat is gekregen hebt, dat je niet wordt vergeten wat God voor je gedaan heeft. En pas daar op. En so basically wat hij hier dazu zegt voor ons vandaag is, pas daar op. De gaven, de geschenken wat je krijgt van God, de dingen wat we hebben, die alleen, die worden ons nog niet vrijgegeven. Maar wanneer we de geschenken wat God ons geeft, top doen met Dankboakjet, dat kan ons een deel vrijgeven. En zo, wanneer we deze dingen wat we rond ons hebben, de zegening, de vrienden, de verschillende opportunities en al die goede dingen, wat helpt ons dat wanneer we niet in dank zijn voor dat? Wanneer we niet in dank zijn voor dat, dan worden we stolz. Hij zegt, dan worden we stolz worden. Wanneer we stolz worden, dat is een beetje van ons hart lachen heeft en dat valt dus alle derg. Dat is precies van het is dit zo mat. En Moses die redt dit en hij zegt dat vielleicht is die hier van jou niet het neidigste dat du bloß meer dingen was ha, meer dingen opgezameld en meer erfolg was ha. Aber vielleicht ist es für uns Zeit, dass wir sagen, wir sind bereit, um nach dem nächsten Level Waussen von Dankbarkeit und anfangen, Gott zu danken für die Dinge, die wir haben, und bereit zu sein, dass er uns mehr sehen. Wenn bloß Waussen und mehr Dinge haben, und mehr Geschenke oder mehr Dinge haben, was Gott uns gibt, und nicht dankbar sind, was haben wir dann gewonnen? Dann haben wir noch nicht mit dort gewonnen. Und wie weiter dort alle, dass die schafstigsten Menschen sind, die, dat zijn niet die wat het meeste hebben van alles. Maar de schaftigste mensen zijn die wat het meeste merken van dat wat ze hebben. En zo willen we dus oppassen dat we niet te gelijkaltig worden over de dingen wat we hebben. En zo kunnen we aanvangen God te danken. Ik wil een vers er niet noemen, maar in Psalm 107 op Engels zegt het, let the redeemed of the Lord say so. Laat de geraden, laat hen tot zijn. Dat zegt op die zei, zo zal den Herrn zijn gerade zijn. En dan zegt het alles wat God gedaan heeft.
So wir mal anfangen, dort zu sein. Das ist bloß der ganz basic, wie würde ich sagen, das ist der basic level. Das ist der Level, der Grundlevel, von wo wir anfangen, Gott bloß zu danken. Einfach bloß mal anfangen, Gott dankbar zu sein und das häufig dort zu tun. So wir dort bloß mal anfangen. Moses, der sagt, wenn ihr dort erst gekriegt hat in Blessing, das all diese Dinge, dann sei so, dann sag ich dort. Und so, das sind Betzes, wenn wir in Dash gehen, zaten und eten. Und so, das ist, was ich diese kleine Dashen hier habe. Und so, ich, das laatst mit unsere kleine Großtochter, Dash zaten das dort und wir spielten. Und sie brachte eten haben. Und als sie hier eten am Dash steht, dann sagt sie, Papa, pray. Papa, now pray. Und so, wir haben unsere Kinder dort gelehrt und wir haben jene Kinder dort gelehrt, wie das in kleiner Dash zaten und Gott danken für dort, was wir sein können. Hier so können wir dort eten sein. Das können wir alle sein. Und dort lehre ich für ein ganz kleines Kind zu sein. Dankeschön für das scheine Eten. Ich weiß nicht, wer von Ihnen ist abgewaschen, wenn ihr eine Großmama fuhren und ihr müsst bei das in kleiner Dash zaten. Müsst ihr bei den kleiner Dash zaten? Ja. Ich auch. Und so, wir müssen bei den kleinen Dash und wir kicken eigentlich, wenn wir einmal wo groß genug sind, dann wollen wir bei den Dash zaten. Wir wollen mit der großen Top zaten. Und den Dash wollen wir zaten. Wir würden gleich dort zaten. Ich glaube, du hast Kraft. Und dort wir unsere Kinder lehren, dort wir danken für das Eten. Ich weiß, wir sind manchmal mit Frauen, mit denen wir sagen, was du Amen sein. Ich weiß nicht, wo jeder sein. Ich war dann ab in uns heim, dann sagt der noch manchmal, who wants to say the blessing? Say so. Wer will den Segen sein? Wer will Amen sein? Wer will danken? Wer will danken für das Eten? Dank für das Eten. Und an den Vers 10, da sagt es, je waren, je nicht hat im Saat eten, und je waren den Herrn, je Gott danken für das, dat is für das, was wir hier sein. Für das alles, was er uns gegeben hat. Was ist es, was er uns gegeben hat? Weil er hat uns das Eten gegeben, er hat uns die Kleider gegeben und uns den Regen. Er hat uns, was ist es für dich? Was kommt dir das erste an, wenn du denkst, für das? Für das, was er dir gegeben hat, die Gesundheit, die Aircondition oder die Batterie in dein Haus. Das sind Dinge so leicht, was wir bis ewig sagen, das ist ich dort gehört. How about die Gebete, was Gott geantwortet hat für dich? How about für die Arbeit oder die Annahme, was du hast? Oder how about das Wutter, was du bist, magically, wie wir können sagen, wenn die Krone auftritt und rannt das Wutter darüber. Wir glauben bloß, das ist alle Menschen leben. Einmal nicht wird Wutter sein, dann sagen wir alle abgerechnet, sagen, was jetzt, und habe ich Wutter. Und aber wie, das sind wir ganz gewandt, das Wutter, das rannt hier. Wir sind von so einem Menschen, die das so händig haben, wie drei den Kron, und heute und kalt. So ist uns das fehlt. Für was kannst du sein? Für dort sehe ich dankbar. Das ist, was Moses uns, was er uns lehrt hier, so wie das und das. Wie das und das sagt er, dank Gott für dort, was die war kriegen. Die war in das Land näher kommen, dann dank ihm für dort, all die Sachen, was ihr in Top gesammelt hat, all die Dinge, was ihr in Top geschafft hat, dann dank Gott für die Dinge. Wenn es nicht je selbst, was ihr hat gemerkt, das ist hei, was ihr die Dinge geben hat. Und so verjährt nicht Gott zu danken für dort. Was immer das ist für dich, ich weiß nicht, was das ist für dich, wenn du sagst, für dort, aber das ist eine lange Liste, wo wir allein gehen. Dann in Psalm 23, hier kommt David allein, und hier schafft sich dort alle ein bisschen rum. Da in Psalm 23, das ist, was David sagt. Das ist uns alle sehr bekannt, aber er sagt, dass der Herr ist mein Hort, mir wird nicht viel. Er bringt mir die gerechte Welt und leitet mir wie ein frischen Wutter. Mir hat sich dort göttlich. Ich würde gleich dort zu sein, wie den frischen Wutter. Er kann uns doch anleiten. Er hilft mir meine Seilkraft. Er leitet mir auf die gerechte Welt und sie nur helfen. Und wenn ich durch in diese Tool gehe, fährt ich kein Augenblick, wenn du bist bei mir. Dein Stock, deine Stadt, als mein Trost. Vers 5, du merkst für mich ein Daschreit, sodass meine Feinde dort sein. Du jetzt mein Kopf mit Eil, mein Koffelrand Eva. Sicher, was deine True hat gelebt mit mir sein, solange ich lebe. Und ich will in den Herrn sein Haus bleiben für immer. David, der lehrt uns Wann-Ök. Was ist der Wann-Ök? Der Wann-Ök in dein Leben, dort kann sein, wenn wir bei diesem Dash sind. Bei diesem Dash, das ist anders als bei dem Dash. Bei dem Dash, da danken wir für was wir sein können. Das Eten ist da, all diese Dinge. Hier bei diesem Dash, ich sage, bei diesem Dash, das ist für große Jungs und große Mädels. Das ist für Big Boys und Big Girls. Wenn hier so, danken wir Gott
wanneer ik ook daar in die tool go, wanneer ik ook niet kan zijn wat voor mij is, wanneer ik ook niet dat leven, wanneer ik ook niet kan alles zijn. Dit is waar we aan danken, wanneer ook. Dit is waar we aan danken en waar we aanvangen God te vertrouwen, wanneer ik ook niet alles zijn kan. Ik kan niet alles zijn wat passiert. Dit is de dag waar we aan danken, wanneer de dingen in mijn leven alle aardig gaan. Dit is de dag waar we zitten en zeggen, God, ik dank die wanneer ik ook deze dingen in mijn leven heb. Vielleicht in een area van mijn leven, waar ik dat zo veel dat de halve bereik los. Dit is niet wat we gepland hebben. Dit is niet wat ik dacht, wat er wordt komen mijn weg. Dit zie ik bloß niet anders rijden, ik kan niet anders zijn, als ik dank die, wanneer ik ook niet zijn kan. En ik kan jullie zeggen, dat we hebben vandaag in onze kerk mensen, die zitten aan deze dag en die zeggen, wanneer ik ook door deze tool doorga, ik kan daarna dienen wordt veel in mijn leven, ik hou me daarna vast aan die. Mijn vrouw is, how about voor die? Wanneer du aan deze dag zit en du bent opgewassen en er komt wat in dien leven, best u rijdt hem zijn, ik dank die God, wanneer ik ook dit part in mijn leven heb wat ik niet kan verstaan. Als het danach gaat met die ziel, is it well with your soul? Ik geloof, ik kan dat leid alle, mir is wel in den Herrn. It is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. En in 1873, dan weer Mr. Spafford en zijn familie met 5 kleine dochteren, die willen op een trip voor. Ze willen even de Atlantik even voor, op een schip. De laatste minuut kan hij niet met voor. En zo hij blijft thuis en hij kust zijn vrouw en die kinderen goodbye. En dan weer de weg op een water. En zo, als hij op een water zijn, dan komt er een ander schip en voert het schip aan. En dat schip dat gaat in 25 minuten. Voor dat schip gaat, dan neemt deze Anna Spat voor de kinderen, ramt zich en zij beet met die touw. Meestens komen de walen even in dek even. En 3 van de kleine kinderen, die spelen in water net. Excuse me. Een kleine baby houdt ze nog in de hand. En meestens is dat ook weggespeeld. Ganz dicht aan haar dood, dat ze zo denkt, ze wordt ook verdrinken in water. Dan is er een lifeboat. Die pikt het op. En dan 10 jaar later zijn ze, wat er overleefd zijn dan wat om land. En dan als ze wat om land is, dan schickt ze een message terug naar haar man. En zegt, save the land. Ik zie je raad alleen. En de man die dat op het nächste schip komt, er ook dan aan met zijn vrouw treffen. En nog een tijd voor ze waren terug naar haar huis. Als ze terug bij haar huis zijn, dan heeft hij op zijn dash, heeft hij deze vars daar liggen. Dat zegt, je raad alleen, waar het gaat met mijn ziel. En dat is waar het leid van her komt. Es is wel, es is wel in den Herrn. Mir is wel in den Herrn. It is well with my soul. Even wanneer ik dat ook niet alle kan verstaan. En zo, bij deze dag, wo die dingen niet zijn merken, wanneer ik ook alleen zie, ik wil me gleich te bevrienden, ik heb niet een partner. Wanneer er weer krank is, wanneer ik ook weer mijn familie heb wat krank is, wanneer ik ook een gebrek in het hart heb, wanneer ik ook, wat is de wanneer ik ook in dien leven. En du zit bij deze dag en du wondert wat morgen zijn, wat de toekomst brengt. Kannst du danach einmal sagen, ik dank die niet bloß voor dat, maar ik dank die ook wanneer ik ook niet alles zeggen kan wat er voor mij is. Hij kan dat doen, dat is Mr. Spatford. Hij zongt dat lied. It is well with my soul. En zoals ik zei, we hebben mensen in onze kerk wat er zware tijd gaan, vielleicht best du hier. En best du bij deze dag, dat du bloß kost Gott danken voor dat. Er kost du ook bij deze dag zitten, waar ik kan zeggen, waar de grote jongens zitten, met de onkels top, met de tantes top. Ik weet nog, als onze kinderen opwassen, en die kwamen al beter aan mijn dag schicken, zijn ze dan nog niet wat ruim zijn, dat ze hier irgendwo kunnen zitten met de onkels top. Ze willen ook hier zitten, bij de onkels.
wie die Tante zaten. Wanneer ik ook durch een dienstere tool durchgo, kan ik danach Gott danken, bloß wat ik für mich sein kann. So wat is de waan ook in dien leven? Wat van Christ wirst du zijn? Wirst du een Christ zijn, wat bloß kan Gott danken hier bij dit en dat? Ik wil niet. Ik wil niet die zijn, wat bloß op dit kleine stil zat. Ik wil niet die Christ zijn, wat bloß aan dit kleine dash zat. En zo, wo wirst du zijn? Wirst du Waussen in die leven van Dankboakjet en zei, ik wil einfach bloß een leven leven en met die geen wordt in mijn leven, dat ik kan ook aan dit en dat zetten, want ik ook niet kan alles verstaan en danach Gott die loven en die prijzen. Psalm 23, vers 4. Wanneer ik ook durch een diensten tool go, vergt ik geen ogenblik. Willst du best met me? Deine presence, deine geen woord, die is met me. En veelmaal in mijn gebed, dan dank ik God voor zijn geen woord. Ik dank die voor die geen woord hier, die presence hier, wanneer ik kan die veel. En dat is wat we gebruiken aan dit en dat. Nou, dat wat we aan dit en dat hebben, voor dat brengen we alle met hier aan ook. We zetten aan dit en dat ook en we danken ook God voor die dingen wat we hebben. Dat doen we niet bloß door. We wassen en we komen bij dit en dat en we danken om voor wat we hebben en ook wanneer ook. Wie ook niet alles zijn kan wat het nächste wat komt. En zo Psalm 23, vers 5, da zegt dat du zet een dash op voor mij, du merkst een dash gereid voor mij, zodat mijn vrienden dat zijn. Zet een dash op. Ik weet niet waar je dat begint hebt, maar we hebben de kinderen geleerd opzetten, mij dat ze schijn opzetten, ramen dash gaan en opzetten. En de kinderen zeggen, kom op, we verschwinden den dash opzetten. Zet den dash op. Ik weet niet waar je dat begint zijn, maar bij ons zeggen we, zet den dash op. Vielleicht zou je eruit merken, aber zet den dash op. Hij zegt hier, du zet een dash op voor mij, God, aber zodat mijn vrienden dat zijn. Een andere weer, David zegt dat ik zet hier aan deze dash, aber ik zie hier niet alleen. En du bent ook niet alleen. Hij zegt, dat is een vriend, en du zet een dash op, even zodat mijn vrienden dat kunnen zijn, aber ik heb danach niet angst, wenn deine geen woord is te veel, God. Deine presence is te veel. Deine geen woord is te veel aan den dash, even wanneer de vrienden dat ook zijn. En zo, dat is zeer goed God te danken voor dat. En deze liste is lang. Deze liste wordt even langer, wanneer je nog zo'n lied vast, wat aan deze dash zetten en zeggen, wanneer ik ook durch een diestere tool go. Ik en Christi, we werden bij een lied, wat aan den dash zetten, deze week, en bij een huis voor, dan zei ik tegen dat mijn list verder, dat we nu best nog zoveel langer geworden. Er zijn zoveel dingen verder, wat ik dankbaar zie. Er komen zoveel dingen op, hoe ik zeg, ik zie dankbaar voor dit, ik zie dankbaar voor dit, ik zie dankbaar voor vrienden, ik zie dankbaar voor mijn familie, ik zie dankbaar voor mijn kerk, ik zie dankbaar voor de kerk waar ik kom van zijn, ik zie dankbaar voor de arbeid, ik zie dankbaar dat verder dat hield bis meist niet op. Wanneer we eenmaal zijn een beetje bij dit en dat was, ieder zelfs, we zijn bij zo'n liedje was, wat je zegt en zei, ik ga durch een diestra tool, en wanneer ik ook niet weet wat morgen is, dat is danach goed met mijn zeil, wenn ik kan zien geen woord veel, maar dat voelt zich niet raar. Dat merkt geen zin dat we hier zijn. Dat had ik niet gedacht, dat dit wordt te ons passeren, in ons leven. En mijn anderen gaan durch en die betoeld durch. Maar ik, dit is wat ik durch ga. En zo, ik wil jullie plus moed merken, dat we vandaag worden stoop nemen en Waussen in onze Dankboakjet. En niet bedenken aan, wanneer we dankbaar zijn, dan moeten we schon denken wat dat alles van de list is. Dit is zeer goed. En dit willen we doen over de nächste 3 weken. We willen leren verder te danken. Einfach best mal dankbaar zijn voor dat wat we hebben. Even in dat Waussen. Voor dat wat we zijn kan. Dit kan ik alles zijn. Het kan mijn familie zijn. Het kan het eten zijn. Het kan zoveel dingen zijn hier. En waar we Waussen in dat, omdat we dat opnemen, en dan dat metnemen naar dit en dat. En dan zeggen te God, wanneer ik ook durch in deze tool ga, vergt ik danach niet, wenn du bist met me.
Så en wundersch was du zaten. En wundersch zatst du. Komt die dort het eerste aan. Best du krijgt van der, wo du sagst, ik zat on dit en das. Ik heb dingen verloren. Dingen zijn niet meer zoals die waren. Menschen zijn niet raam wat er mij eier raam, wat immer dat alles is. En du sagst, wanneer ik ook durch diesen Tool durchgehe, danach habe ich nicht Angst, wenn du bist mit mir. Wanneer ik ook, en ik weet niet wat dien, wanneer ik ook, wo immer du durch ist, aber ich will bloß für die beten en wat immer area du bist, dat du kannst wachsen in deine Dankbarkeit. So ich würde fragen, dass ihr abstehen. Und ich will mit ihnen top beten. Aber bevor ich mit ihnen top bete, lass mich bloß das sein, dass unser Prayer-Team, der ist hier, ist das so vorbereitet. Und sie wollen mit ihnen top beten. Für was immer ihnen fehlt in ihrem Leben. Aber über die letzten paar Wochen habe ich gebetet für die Dinge, die angehen in Israel. Der Krieg, was ist in Israel. Da sind verschiedene Neuigkeiten, die jetzt kicken. Und ich habe wissen, was ich kicke. Ich habe einen Freund, der auch wissen, Neuigkeiten kickt und was da angeht. Das kann leicht dort even die Dinge, die da angehen, dass sich dort even Ansache fällt. Was unsere Verantwortung ist zu stehen für Israel und zu beten für die Menschen, die Dinge durchgehen, verschiedene Dinge, die da angehen. Und wir haben eine Liste gemacht, um uns halten zu lernen, wo even wir können beten für Israel. Nächste Werk wird unsere Social Media ansehen. Ihr könnt da hingehen und checken, wo wir können beten für die Menschen. Und so ich will jemand sagen, wenn ihr von der gleichen, bloß mal mit wem zu beten für Israel, das ist ein Team, der weit davon an, und sie würde wirklich bei ihnen stehen und beten für Israel. Wenn ihr nicht gebet fehlt, das ist fein, gut redet, aber wenn ihr gleichen zu beten für Israel, dann kommt jemand ein von er und sagt, ich will gleich mit dir dass du mich lädst in Gebet, dass ich bis mal kann horchen. Wo betest du für Israel? Ich will bis mal horchen mit dir stehen und beten. Und so, wenn du bist, dann kommt noch her und sie wollen mit dir das tun. Vor dem Himmel Dankeschön für diese Zeit. Dankeschön für dein Wort. Dankeschön, dass wir uns immer an dich halten. Dankeschön für die Dinge, die wir in uns Leben haben, wenn wir denken an Dankfast und Dankbarkeit. Wir kicken für die Dinge, was du uns gegeben hast, und wir sagen Dankeschön für das. Und das ist eine lange, lange Liste. Das fängt an mit dem ewigen Leben, was du uns gegeben hast, dass wir können in dich haben, die Hoffnung, was wir haben. Und dann all diese Sachen, was wir haben. Gute Dinge, unsere gute Häuser, und die Dinge, was wir haben, unsere Fertigkeit, was wir sind, zu der Kirche gekommen, was immer das ist, all diese für dort, da danken wir dir für. Wo uns manchmal schwer fällt, Gott ist, und in das zu setzen, wo wir sagen, wenn ich auch durch das in dieser Tool gehe, wo ich nicht weiß, wo das haben soll, und ich weiß nicht, was Marien ist, und ich weiß nicht, wo das ausfällt. Help uns zu wachsen in dort, dass wir die danken, wenn ich auch nicht kann sein, was das nächste ist. Wenn du anders nicht, du bleibst derselbe Gott, und wir können uns an dich halten, wenn wir weiten, dass du uns gut bist, du hast uns das ewige Leben versprechen. Wir loben dich, wir danken dich, und wir sagen dich von dir bloß Dankeschön. Bloß simply Dankeschön. Dankeschön für was du uns alles gegeben hast. Und Dankeschön, dass deine Gegenwart immer bei uns ist. In Jesu Namen beten wir. Amen. Habt einen guten Sonntag. Seid gesegnet. Ik blijf die high op dine gnades te verloten, al mine deel, auf dine Hand mir home. Von dem Moment, wann ich abweich, bereik mi du leid, wo ich sing, von der Schönheit von Gott. Mein ganzes Leben wirst du treu. Mein ganzes Leben wirst du Gott sagen. Solange hast du mich hast du leben, wo ich sing von der Schönheit.
Steh